Iedereen die geïnvesteerd heeft in bitcoin de afgelopen jaren heeft miljoenen verdiend. Elk van deze mensen verdiende meer dan €10.478 binnen de eerste paar uur dat ze zich hadden opgegeven voor onze beta-test. Je hoeft niet naar anderen om je heen te kijken die steeds rijker worden. I've heard, just like everyone else, about the possibility of trading with cryptocurrencies and earning big money, while doing that. But I didn't have a clue, how would I do it on my own? When the only thing I was capable of doing, on a computer is, sending an email or making a Skype call to a friend. The Bitcoin Profit showed me that even people like me can become rich thanks to Bitcoin, and I mean stinking rich. Last month I added $65,342 to my bank account, and this is only the beginning. So far, this month has been even better, and it seems that I'll more than double my earnings. A mortgage, university for the kids, and a new car. These are the things I've paid off during the last month. In the last 30 days I managed to get rid of all of these debts, and they weren't only a few. All of that thanks to Bitcoin and John with his Bitcoin profits. This program has literally changed my life, and I won't ever forget that. I don't know about any other investment opportunity where you would be able to parlay your money into thousands of percent. Everybody has been talking about Bitcoin, and everyone that I know has become incredibly rich through Bitcoin. It wasn't really that easy for me though. It was kind of complicated because the whole idea of buying and selling Bitcoin just kind of didn't click in my head. But thanks to John's application, I was actually able to become incredibly rich because of Bitcoin. I just wanted to say, John, thank you so much for letting me be your beta tester. Those first $250 I put down came back within the first 5 minutes. On top of that, those turned into $10,000 like you promised. And it's only been 1 week since I've used Bitcoin Profit and I've made over $50,000. I can't even believe it. Nu is het jouw beurt. Het is jouw beurt om ook een Bitcoin-miljonair te worden. We openen de volgende ronde van beta-tests. Je hebt onze gebruikers uit de eerste ronde in het begin van de video gezien. Jij kunt er zo gelukkig, succesvol en rijk uitzien als zij, als je deze video bekeken hebt. Als je deze website nog steeds kunt zien, betekent het dat er nog plaatsen vrij zijn en je je aan kunt melden voor de beta-testerpositie. En kun jij je eerste €10.478 vandaag verdienen. Ik weet zeker dat dit niet de eerste keer is dat je gehoord hebt over Bitcoin. Bitcoin is tegenwoordig echt overal. Klinkt het je niet bekend in de oren? Net zoals een aantal jaar geleden de kranten vol stonden met Apple, Google, Amazon, Facebook en andere jonge en veelbelovende bedrijven, hebben investeerders hun aandacht nu gericht op Bitcoin. Stel je voor dat je enkele Google-aandelen gekocht had toen het nog een klein bedrijf was met slechts tientallen medewerkers. Vandaag zou je miljonair zijn. Hetzelfde geldt voor Bitcoin, waar je een aantal jaar geleden enkele euro's in kon investeren. Slechts een paar jaar geleden was de waarde van Bitcoin 8 cent. Nu, op het moment dat we de video maken, is de waarde van 1 Bitcoin bijna... Dat betekent dat als je enkele jaren geleden €100 in Bitcoin had geïnvesteerd, je vandaag €10 miljoen zou kunnen verdienen. Interessant toch? In tegenstelling tot bedrijven wiens waarde enkele centen per maand of jaar toeneemt, hebben cryptovaluta de neiging om veel sneller te groeien. Het is geen verrassing als de waarde van Bitcoin verdubbelt van de ene op de andere week. Hoe meer mensen weten van zijn investeringspotentieel, hoe meer de waarde toeneemt. In tegenstelling tot Apple, Google, Amazon en andere bedrijven is het nog niet te laat voor jou om enkele miljoenen euro's te verdienen aan de Bitcoin-waanzin. Iedere dag dat je deze kans blijft negeren, geeft je minder mogelijkheden tot de kans om rijk te worden dankzij Bitcoin. De wereld van cryptovaluta is zeer controversieel. Zal Bitcoin ingesteld worden als echte valuta? Zal Bitcoin zelfs nog bestaan over enkele jaren? Deze controverse is echter precies de reden dat iedereen die in het begin in cryptovaluta geloofde, rijk is geworden. Hoge opbrengsten brengen hoge risico's met zich mee. Het is precies hetzelfde als 3 jaar geleden toen de hele wereld zijn hoofd schudde met betrekking tot het Airbnb-bedrijf. Hoewel het idee van mensen die verblijven in andermans woningen toentertijd totaal krankzinnig leek, wordt Airbnb tegenwoordig dagelijks door duizenden mensen wereldwijd gebruikt en is het bedrijf veel meer dan €1 miljard waard. Uber. Nog een voorbeeld van een bedrijf dat gemeenschappelijke economie gebruikt en zeer waardevol is. Had je enkele jaren geleden gedacht dat je in je stad of op vakantie gebruik kon maken van ander vervoer dan openbaar vervoer of een taxi?
Hoewel het toen klonk als een utopie, heeft Uber in enkele landen taxibedrijven zo'n beetje buiten bedrijf gedwongen. En nu is het jouw beurt om een van de eerste investeerders in Bitcoin te worden. Ja, je hebt nog steeds de kans om bij de eerste te zitten. Hoewel miljoenen andere mensen eerder dan jij hebben geïnvesteerd. Houd er rekening mee hoeveel mensen valuta gebruiken, zoals dollar of euro. Bitcoin staat toch in de kinderschoenen vergeleken bij die twee. Logisch gezien moet zijn waarde nog dramatisch gaan stijgen. Luister goed naar me. In de komende paar minuten zal ik aan je onthullen hoe je precies je eerste geld kunt verdienen met Bitcoin. Ik zal je een manier laten zien die je in staat stelt om tot €436 per uur te verdienen. Maar er is meer. Je zult die €436 per uur verdienen. Niet alleen het eerste uur. Iedere dag kun je ongeveer €10.478 verdienen. Wellicht moet ik je het belangrijkste vertellen en naar de vraag gaan die net in je gedachten opkwam. Waarom vertel je me dit en hoeveel moet ik ervoor betalen? Allereerst, de Bitcoin Profit is volledig gratis. We hebben geen verborgen kosten. Je betaalt helemaal niets voor het gebruiken van dit systeem. Helemaal niets wat op deze website staat is te koop. Waarom dat zo is en waarom wij dit volledig gratis doen is iets wat we later zullen bespreken. Laat mij me nu alsjeblieft introduceren als een vertegenwoordiger van de Bitcoin Profit. Mijn naam is Jan de Vries. Ik ben de hoofdontwikkelaar en de CEO van het programma van de Bitcoin Profit. Een jaar geleden waren we nog een klein bedrijf met 5 medewerkers die niets anders hadden behalve een goed idee. We wisten dat de Bitcoin hot was op de markt en dat iedereen die erin investeerde miljoenen verdiende. We verdienden zelf die miljoenen. Maar we wilden dat geld niet gebruiken om de wereld rond te reizen, dure auto's te kopen of iets dergelijks te doen. In plaats daarvan besloten we om een manier te bedenken om zoveel geld iedere dag te verdienen. De rest van onze levens. En het was zeker geen slecht idee, zoals we vandaag de dag kunnen zien. Elk van onze gebruikers verdient duizenden euro's iedere dag en ons bedrijf doet het erg goed. Je hebt wellicht over ons gelezen in de economische sectie van enkele wereldkranten. Tijdens de eerste ronde van onze beta-test gaven we slechts 100 mensen toegang. En die 100 mensen verdienden meer dan €150 miljoen in totaal. Alles dankzij investeringen in cryptovaluta. En nu een kleine verklaring waarom we geen geld vragen voor zo'n service. We geloven zo sterk in ons systeem dat in plaats van het te verkopen voor, laten we zeggen, €100.000, we liever een klein deel van je winst nemen. Dus als jij bijvoorbeeld €10.000 iedere dag verdient, dan brengen wij een bescheiden commissie van 1% in rekening, wat in dit geval €100 is. Voordat we dit systeem beschikbaar maken voor het brede publiek, willen we er zeker van zijn dat het perfect is. Dat is waarom we altijd deze beta-testrondes doen, waarin we precies 100 mensen een kans geven. Het werkt met het principe wie het eerst komt, die het eerst maalt. En degenen die onze beta-testers worden, krijgen een kans om miljoenen te verdienen met Bitcoin. Zoals ik al gezegd heb, zolang je deze website kunt zien, heb je een kans. Als je de toegang geweigerd wordt, heb je pech. De Bitcoin Profit kan letterlijk jouw persoonlijke geldautomaat worden. Je kunt ieder uur €400 opnemen, wat ongeveer 10.000 per dag is. Het is volledig aan jou wat je met jouw kans doet. Of je er nu voor gaat, of dat je iemand anders jouw plek laat innemen. Het is ook aan jou wat je vervolgens met je geld doet. Of je nou een dure auto wilt kopen, al je schulden af wilt betalen of je eigen bedrijf wil opstarten zoals wij deden. Eén ding is zeker, je hebt eindelijk genoeg opties. Wat je ook wilt doen en waar je naar verlangt. De Bitcoin Profit werkt voor iedereen. Je hebt onze gelukkige gebruikers gezien. Als zij het konden, is er geen reden waarom jij het niet ook zou kunnen. Ieder van hen zat in dezelfde positie als jij nu. Ze stortten €250 in een handelsrekening en vervolgens hebben ze eenvoudig hun winst geïnd. Uur na uur, dag na dag. Elk van onze gebruikers heeft hun stortingen kunnen verdubbelen binnen het eerste uur. Dat is ongelooflijk. Letterlijk een kans die je eens in je leven krijgt. We willen normale mensen toegang geven tot het systeem van de Bitcoin Profit. Dat is waarom het enige criterium waaraan je moet voldoen om het systeem te gebruiken snelheid is. Ik heb net de account geopend. Net zoals jij deze over een minuut zal openen. Wacht nog even, zodat je echt kunt zien dat je meer dan €400 ieder uur kunt verdienen. Onze gebruikers vragen ons vaak of wat we doen en aanbieden aan jou volledig legaal is. Ik kan je verzekeren dat de methode die de Bitcoin Profit gebruikt om geld te verdienen voor zijn gebruikers niet alleen 100% legaal is, maar ook ethisch. We gebruiken eenvoudigweg onze kennis en mogelijkheden om Bitcoin te handelen. We zijn op de juiste plek, op het juiste moment. En jij ook. Om helemaal eerlijk tegen je te zijn, ons systeem van Bitcoin handelen zou nog meer geld kunnen verdienen.
Maar we hebben besloten om het op een andere manier te doen, waarmee het regelmatig een kleine som geld iedere dag oplevert, in plaats van het instabiel te maken. En €400 per uur is tenslotte niet weinig, of wel? Op het eind van deze video zal ik je laten zien welk resultaat we hebben geboekt binnen een enkel uur gebruik. Er is geen tijd te verliezen. Ik bedoel, zoals ik gezegd heb, het aantal toegangen dat we geven op dit moment is beperkt. Dus wat moet je doen? Je moet gewoon het formulier op deze webpagina invullen. Je boekt je plek door je e-mailadres in te voeren en wij zullen zorgen voor de rest. Laten we teruggaan naar mijn handelsrekening. Toen we net keken had ik €250 gestort. En nu is het tijd om te kijken hoe het saldo op mijn rekening is veranderd na deze paar minuten. Zoals je kunt zien heb ik al €375,13 op mijn rekening. Dat is niet slecht. In gedachten houdend dat we slechts enkele minuten aan het investeren zijn geweest. Stel je voor hoeveel geld je kunt verdienen in een hele dag. Of laten we zeggen in een maand. Vergeet niet dat wij alleen winst maken als jij winst maakt. Het is in ons belang dat jij het goed doet. En dat is iets dat we kunnen garanderen. Er is nog nooit een dag van verlies geweest in de gehele geschiedenis van de bitcoinprofit. Dus waar wacht je op? Ben je klaar om €10.478 per dag te verdienen? Voor de meeste mensen is €10.000 een heleboel geld. Sommigen zullen dat niet eens in een half jaar verdienen. Dus alsjeblieft, als je op een andere manier geld kunt verdienen, geef deze kans dan aan iemand anders. We zouden graag diegenen helpen die het echt nodig hebben. Hoe dan ook, ik zal je niet langer ophouden. Als je deze video nog steeds kunt zien en nog steeds je e-mailadres kunt invoeren op het formulier, doe het dan. We zullen direct je plek boeken in het programma van de Bitcoin Profit, jouw gidsen door de wereld van cryptovaluta. Het is een makkelijk begin.